De provincie Friesland vindt het wichtig om projecten van inwoners te stipjen die het Friesland mooier maakt. Daarom is er het Iepen Mierskipsfonds. En ons fonds bestaat nog 10 jaar. In die tijd hebben wij together met duizenden Friese vrijwilligers een protte bereikt. En daar binnen wij grutskop. En dat vertellen we je hem graag. Maar eerst, wat is het Iepen Mierskipsfonds ik alweer? Het is een regeling waarmee inwoners van Friesland geld onvregen kunnen van projecten in haar eigen omgeving. Zij helpen wij ideeën op wij van onderen aan en zorgen wij ervoor dat mooie plannen ook echt uitgevoerd worden kunnen. Het geld gaat daarheen waar het energie zit en waar het mensen het verschil maken willen voor haar dorp, wijk of eiland. Wij doen dat met 4 regio's en 4 adviescommissies. Zij besjuggen de aanvragen, jouw punten en wij maken een ranglist van projecten. En in 10 jaar tijd binnen er heel wat prachtige ideeën voorbij komen. Want nota hebben wij 2533 projecten typen. De provincie had daar rond 30 miljoen euro in investeren. Maar de kracht van het fonds zit in gearworking. Op mei en januari hadden al die projecten een totale investering van meer dan 174 miljoen euro opsmieten. Denk om bijdragen van gemeenten, orenfondsen, bedrijven, maar ook van inwoners zelfs. Dat betekent dat elke euro van de provincie met 4,7 vermenigvuldigd is. Een project krijgt van ons gemiddeld 14.836 euro en een gemiddeld een omvang van zo'n 21.000 euro. Alles bij elkaar had de provincie zo'n 50 euro de inwoner in het Iepen Mierskipsfonds investeren. Maar waar gaat dat geld dan al jaar heen? De meeste projecten winnen moetingsplakken, in de breedste zin van het woord. Van een bankje in het midden van het dorp en heel naar het dorpshuizen. Maar er kwamen volle meer voorbij. Dwarpsbusjes, concerten, dwarpstuinen en zonnepanelen sportkantines, zwembaden, bingo's, films en kunstprojecten, kuierpaden en Sjeu de Boelbanen, wordzame dijbestedingsprojecten, festivals en sportevenementen, dwarpsapps, boekenfitnessparken, padelbaan en naaie klaaikamers, kerkenklokken, multifunctionele accommodaties, projecten met streekproducten of voor de voedselbank, energiecoöperaties, theatervoorstellings en speciale kerkdiensten, 3D-printers voor bijen in bibliotheken en sportverlichting. En zo kunnen we nog even strooien. Al deze projecten hebben één ding misskippelijk. Mensen die het haar inzetten voor haar omjouwing. Daarom winnen wij zo grutsk op elke een die dit fonds al 10 jaar lang daar een succes maakt. De aanvragers, de uitvoerders, de leden van adviescommissies, mijfinanciers, oerheden en vanzelfs alle vrijwilligers. En we hebben goed nieuws. In de Iepenstellings van 2026 en 2027 zit extra yield. Dus, als je een goed idee van een dorp, wijk of eiland, wij helpen daar graag verder.